Dag allemaal, goedenavond. Mijn naam is Roy van Kerkhof. Ik ben advocaat en dat inmiddels 8 jaar. Ik ben de eigenaar van een advocatenkantoor dat vestigingen heeft in Breda, in Gilze en in Rijen. En u ziet het, de slogan van mijn advocatenkantoor is: het recht is er voor iedereen. En daarmee breng ik tot uitdrukking dat een advocaat voor iedereen in Nederland bereikbaar moet zijn. Dus geen chic kantoor zoals jullie het wellicht kennen aan de Herengracht hier in Amsterdam, maar een kleinschalig kantoor waar je gemakkelijk binnenstapt en waar iedereen met ieder budget een advocaat kan vinden die voor zijn of haar belangen kan opkomen. Ik ben met name benaderd om hier te komen spreken over een probleem wat vaak voorkomt bij mensen uit de Somalische gemeenschap. En het is een probleem wat iedereen wel kent van zichzelf of van familieleden. En dat is het ontbreken van een geboortedatum, een volledige geboortedatum op het paspoort. Nou, ik heb hier een plaatje van een voorbeeld en dat is wellicht voor jullie bekend. Daar zien wij alleen op een geboortejaar en geen geboortedatum. Nou, dit probleem komt om en nabij 78.000 keer in Nederland voor. En dit is met name van mensen die geboren zijn in Somalië, in Afghanistan, in Irak en in Marokko. En hoe komt dat nou dat daar alleen een geboortejaar staat? Dat is omdat op het moment dat men naar Nederland is gekomen als immigrant, dat men geen geboorteakte kon laten zien. De geboorteakte is op dat moment, of is bij de geboorte vaak in de landen waar men geboren is, nooit opgemaakt. En dan heeft de Nederlandse overheid een hele lange tijd gezegd: dan gaan wij ook alleen maar een geboortejaar registreren. Nou, dit is het resultaat van die registratie. En inmiddels ben ik al vele problemen tegengekomen die mensen ervaren door het hebben van alleen een geboortejaar. Ik ken verhalen van mensen die geen visum krijgen voor een reis naar bijvoorbeeld Amerika of naar Canada. Ik heb verhalen gehoord van mensen die geen medicijnen verstrekt kregen bij een apotheek, omdat klaarblijkelijk alleen een geboortejaar niet ingevoerd kon worden. Veel problemen met de Belastingdienst, met de Sociale Verzekeringsbank, noem maar op. U zult zelf ook wel voorbeelden kennen. Dan zijn er heel veel mensen die zijn naar de gemeente gegaan waar men woonde en aangegeven: doe hier iets aan, maak hier een volledige geboortedatum van. En eigenlijk is het standaard antwoord van de gemeente: dat kunnen wij niet, dat willen wij niet. En de gemeente heeft dat eigenlijk ook te zeggen op grond van de wet. Want een ambtenaar heeft in beginsel niet de vrijheid om daar een andere datum te laten plaatsen op dat geboortedocument of op dat paspoort. Nu heeft mijn kantoor een procedure ontwikkeld in samenspraak met de rechtbank in Den Haag. En de rechtbank in Den Haag zegt: ja, wij begrijpen deze problemen. Wij begrijpen dat mensen een geboortedatum nodig hebben om ergens naartoe te kunnen reizen in het buitenland, of inderdaad om gewoonweg simpele zaken te kunnen huren of boeken of een rekening te openen. En daarom dat de rechtbank in Den Haag heeft gezegd: mensen zonder geboortedatum kunnen middels tussenkomst van een advocaat een geboortedatum laten vaststellen. En mensen met een Somalische achtergrond, daarvan is het zeker dat de rechtbank daar ook akkoord mee gaat. Want de rechtbank zegt: wij willen dat iedereen in Nederland een geboortedatum kan krijgen. Dan is de vraag: wat wordt dan de geboortedatum? Nou, standaard wordt dat 1 januari of 1 juli. Tenzij iemand kan aantonen of aannemelijk maken wat de echte geboortedatum is. Dan is dat vaak wel wat lastiger, omdat er weinig documenten meer over zijn uit de periode dat men vaak nog in Somalië woonde. Een andere oplossing, althans een oplossing, een ander feit is dat men, als men emigreert naar Groot-Brittannië, wat er in grote getalen natuurlijk gebeurt vanuit Nederland. In Engeland zegt men heel makkelijk van: nou, noemt u maar wanneer u geboren bent. Als u geboren bent op 4 september, dan registreren wij dat in Engeland. Nou ja, als je dat kan aantonen, dat in Engeland een bepaalde registratie is opgenomen, dan zegt de Nederlandse rechter: dan nemen wij dat over. Want we willen natuurlijk voorkomen dat men een Nederlands paspoort heeft met 1 juli en men woont in Groot-Brittannië, heeft daar een rijbewijs en daar staat dan 4 september op, om maar een voorbeeld te noemen. Nou, de rechter zegt dat is onwenselijk dat daar inderdaad een verschil in gaat bestaan. Dus dan volgt de Nederlandse rechter
het document wat men in Engeland heeft. Kan je het dus niet aantonen, of heb je geen buitenlandse registratie, dan zal het zijn 1 juli of 1 januari. Weinig origineel natuurlijk, maar het maakt wel dat iedereen een geboortedatum heeft, op reis kan gaan, een reis kan boeken, een hotelkamer kan boeken, de belastinggegevens indienen, noem maar op. Een belangrijke vraag die ik altijd gesteld krijg als ik met een dergelijke procedure bezig ben, is hoe lang gaat die procedure duren? En dat is om en nabij 4,5 maand vanaf het moment dat ik het verzoek indien bij de rechtbank in Den Haag. Dat is in beginsel een schriftelijke procedure. Dus ik dien het verzoekschrift in en de ambtenaar reageert daarop. De ambtenaar geeft dan meestal aan, nou ik heb er geen bezwaar tegen, want ik weet dat men geen geboorteakte heeft of kan verkrijgen. Nou, na een maand of 4,5 doet de rechtbank uitspraak en stuurt de uitspraak naar de advocaat. Het is dus niet noodzakelijk om naar de rechtbank te komen. Een schriftelijke procedure. Dus het is inderdaad een hele makkelijke, toegankelijke procedure en ook nog eens relatief kort.